Dat was begin juni. En toen is mijn vader nog een week alleen geweest. Die is dus stiekem naar Gent gegaan om te kijken wat er was. En dat had hij vast een beetje rendabel gemaakt. En toen mochten wij 15 juni mochten wij weer naar Gent toe. Ze hebben met zo'n militair wagen hebben ze ons weer naar Gent gebracht. Boven op het dak lag een schaap. De hele dag regen gehad. En mijn broer lag het midden in de auto, in de kinderwagen. En rondomheen zaten wij. En kwamen 's morgens aan, hier in Gent. Toen de oorlog afgelopen was, toen zijn mijn vader en mijn broer, die was terug uit Duitsland. En die zijn toen samen naar Gent gegaan, hadden een fiets geleend. En die kwamen terug en die hadden heel slecht nieuws. Het huis van ons, al die huizen in Zandvoort waren plat. Ja, en in Nimmerkse Straat, het was allemaal zakken duister. En je weet wel, hier zag je wat kapot en daar zag je wat kapot. Dan kwamen we in de Kommerdijk. En dan had je allemaal witte linten langs de lijn in de Nimmerkse Straat. Ja, voor het geval dat niet in het warm zou gaan lopen vanwege de mijnen, weet je wel. Nou, toen kwamen we thuis. Zaten er weer een groot gat in de dingen. De muur eruit, we konden ze zo met het geweer naar de dijk schieten. Er zat een tank, lag er bij Hans van der Velde aan de dijk. Helemaal... De hele dingen lagen van mijnenvelden. En alles, ja, dat was heel groot. De hele keuken was eruit. En de grond lag allemaal buiten. En binnen zat een mitrailleur. En een Duitse soldaat die, met een helm op, die lag begraven bij ons voor. En dan hebben we op zolder geslapen, op hooi of zoiets, geloof ik. Of op stro. Ja, die had niks. Was niks. Ja, toen we terugkwamen, toen wij gingen... was alles nog prima. Maar toen we terugkwamen, was alles vernield. Dorpstraat en overal. En dan kan ik me niet begrijpen. Er was geen mensen meer zien. Dat er dan zoveel vernield moet worden. Maar ja. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no country. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. Say that
I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us.